De Vereniging Surinaams Bedrijfsleven VSB en de Surinaamse Bankiersvereniging gaan samen een Suriname Economic Oversight Board SEOB instellen. President Chandrika Prasad Santokhi heeft vanmorgen daarvoor een memorandum of understanding getekend met dit orgaan. Tijdens de persconferentie heeft minister Stanley Ragubashing van Financiën en Planning aangegeven dat SEOB toezicht zal houden op het IMF-programma en het herstelplan. De bewindsman noemt de SEOB een unicum aangezien het initiatief niet van de overheid is. Doorgaans monitor je dit soort nationale programma's vanuit overheden, vanuit overheidsinstituten. Wat je hier ziet is dat de gemeenschap zegt wij willen betrokken zijn. Wij willen meedoen en wij willen mee adviseren. Dat is iets wat bijzonder welkom is voor de overheid. Het Surinaams bedrijfsleven en in het bijzonder de initiatiefnemers, de VSB en de SBV, de Surinaamse Bankiersvereniging, die hebben daarbij gezegd, het is niet alleen een aangelegenheid van die twee overheidsorganisaties. En die hebben gezegd, wij willen daarbij in het bestuur van deze oversight board, willen we naast de Bankiersvereniging en de VSB, willen er ook bij hebben de VES en Rafaksur. Eblijn Franchi, vertegenwoordiger van de Surinaamse Bankiersvereniging, zegt dat iedereen er baat bij heeft dat het IMF-programma wordt uitgevoerd, zodat de economie van Suriname weer op rails gebracht kan worden. Hij benadrukt dat het initiatief voor de SEOB een initiatief is van het bedrijfsleven en geen overheidscommissie is. Kosten voor wat betreft de monitoring, het inhuren van deskundigen en het opzetten van een secretariaat wordt volledig door het bedrijfsleven gefinancierd en niet door de overheid. De rollen die we vervullen binnen deze MOU zijn ook allemaal zeg maar, niet vergoed door de overheid. Dus het is allemaal, zoals de minister zei, liefde voor Suriname. En uiteindelijk hopen we hiermee en beogen we hiermee om vanuit het bedrijfsleven en het maatschappelijk middenveld onze bijdrage intensiever te kunnen leveren om die overheid te kunnen ondersteunen en de centrale bank uiteraard, want beide moeten de maatregelen nemen om die economie weer in het gareel te krijgen, om die inflatie omlaag te krijgen en om van daaruit zeg maar de koopkracht, welvaart en welzijn wederom goed te krijgen. Harry Dorini van de Centrale Bank van Suriname zegt dat de focus nu gelegd is op duurzame stabilisatie van de economie en deze te krijgen op een gezond groeipad. Dit pad moet vooral door het bedrijfsleven worden ingevuld. Vanuit de Oversight Board zullen volgens hem goede discussies moeten zorgen dat economische groei op gang komt.